Hey koffielovers, vandaag ga ik jullie 5 basis barista tips geven die elke barista zeker nodig heeft. Mijn naam is Justin, dit is Your Coffee Guy. Welkom in Leiden! We zijn nu onderweg naar de Nieuwe Beestenmarkt. Daar zit Sumatra House, traditioneel Indonesisch restaurant. En voor deze video mochten we haar koffiemachine gebruiken. Yes, zit er mooi bij zo, hè? Nou, welkom. Laten we gelijk beginnen met tip nummer 1. Werk altijd schoon. Schoon, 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 schoon. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Ik zelf neem altijd 2 natte doeken. Eentje voor de stoompijp. En eentje voor het lekblad. En 1 droge doek mee. Zodat ik tussentijds de portafilter schoon en droog kan maken. Kortom, was dus altijd je handen, wees hygiënisch en denk eraan dat je achter de machine altijd zichtbaar bent. En dan gaan we snel door naar tip nummer 2. Weet wat je doet. Ook al weet je iets niet, vraag het. In de horeca kan het af en toe best wel druk zijn, dus zorg ervoor dat je alle vragen die je wilt stellen, in ieder geval voor je eerste werkdag, hebt gesteld. De vraag die ik altijd stel voordat ik ergens ga beginnen: wat is het koffiemenu? Doe een beetje huiswerk, pak het koffiemenu erbij, vraag je af hoe sommige koffies die je nog niet kent, hoe die gemaakt worden. En dan gaan we gelijk door naar tip nummer 3. Blijf consistent. Never change a winning team. Ik zeg niet dat je een robot moet zijn, maar probeer wel dezelfde workflow aan te houden. Niets is leuker dan terugkerende koffielovers met de opmerkingen dat ze jouw koffie de allerlekkerste vinden. En dan zijn we nu aangekomen bij tip nummer 4. Leer altijd meer. Koffie blijft een natuurproduct. En omdat de wereld zo groot is, zijn er ook zoveel verschillen in de koffiesoorten. Weet welke koffie je serveert. Lees de zak. Stel de vragen. Waar komt de koffie vandaan? Af en toe krijgt de barista moeilijke vragen en zorg ervoor dat je hierop altijd antwoord hebt. En dan zijn we alweer aangekomen bij tip nummer 5. Geniet. Enjoy wat je doet. Als je geniet wat je doet, dan proeven mensen de passie. En vinden ze het maar al te leuk om bij jou koffie te bestellen. Positiviteit werkt aanstekelijk. Voor sommige mensen ben je het eerste gesprek van de dag. En zeg niet, zo kijk ik altijd als ik gefocust ben. Zo, wat een lieverd hè. Een hele tas eten gekregen. Hebben jullie nou nog meer vragen? Vonden jullie dit een interessante video? Stel je vraag, laat het even achter bij de comment. Hebben jullie nou ook een hele gave horecazaak? Willen jullie ook dat we bij jullie komen filmen? Check de website even, daar heb je een inschrijfformulier. Voor nu, mijn naam is Justin, dit was de Coffee Guy.